Hallo alle. Vandaag zijn we bij dag Wäakj 31 van 50 deel Ehemaun Säajen en motorspreken opgehoven. Waut de opgehoven wat hier toe. Mijn naam is ungefähr. Dag 31. Bejrees met een Jefrintel am Omoarmen. Merk dat een ongewoonheid wanneer du nog niet hast. Zielpunt voor deze week. Wanneer oomkje derch de denkj, bejrees met die warme leew. Merk dat een ongewoonheid zo te bejreesen met een Jefrintel, een omarming met leeftoel gewierd. Dat is een kleine zaak, aber kan een grote onderscheid merken en stelt de wijze en tussen voor den avond. Hool dat denkj dat die oomkje haft mäajlich wat schwierichkjeiten oder kjamfen musst delenjd gonen derch den dach wat du niemols muchst van hiern. Uit dat du zo bejreesen des met leew en de oppmuntrunk, door en des du denken helpen waarom nu huis te komen, dat Wäakj en wird is. Schriftstellen voor deze week. 1 Thessalonicher 4 vers 11. Du wejen treuskind ondereinander en buurt einer den anderen op, zoals je ook doen. Doe die door even bezinnen thuis welkom te heten, en het leew wat ik die wil toeroeden, wat ik niet zo genoeg te de vroeges uittrekken kan, als doe dien oomkje omarmen, zo hij een huiskamp van de arbeid. Zo voert hij derch de denkj. Bejrees met een warme kus en met een bed mäajlich. Beide wird wat oppmuntrunk doen en hol die af voets van de proeven in die dag te vertalen. Denk eraan dat hij mäajlich zijn ene kjamfen haft musst delenjd gonen, zonder wat du niemols muchst van hiern. Zie du de oorzaak waarom hij zich vragen mag naar huis te komen. De gemütlichkeit en de vrede wordt tot alle wird merken dat. Praktische opgave. Moak Dien Hoat Reed. Voor dem wat dien oomkje thuis kwam, nam een moment te beden. Bed voor geduld en genade. Froag Gott de haupt dat du dien oomkje met de ernstliche en een opnemende gruis bejreesen kannst. En don't wo dien dach geweest is. 1. Stel de wijs aan, zoals hij te de delenjd kwam, geef een warme Jefrintel. Doe omarmen en geef een kus. Bed wird wat oppmuntrunk doen, zoals ik vrij me, zodat du thuis bent. Ik bang me nu die van jou. Dankzij dat du zo schwer voor ons schaffen des. 2. Hol op met de onklauwen. Wacht wat hij zich thuis gemerkt heeft, du irgendeine verdrießlichkeit oder proeven wat du bejeen hast met delenjd. Dit geeft de ruim eerstens zich los te laten en helpt dat hij die beter verstaan kan. Woordboek uitschnitt. De derchliche noten. Schrijf dat eindelijk op van die oomkje wat du veel wird rekenen deed van jou deze week. Wat deed hij van jou? Wo wejen du dankbaar voor bent? Wo kost du dat Marien wijzen? Wo dankbaar du bent? Bezinnen aan de vrouw. Wo verhält dien oomkje zich zoals du bejreesen des? Wo feilt zich dat zoals du zijn neidigheid voor die ene stellen deed? Wat kost du doen dit aantrekkelijke ongewoonheid te merken zoals een poort van dien dag? Verschritt bereich voor deze week. Ik merk mijn hart eruit mijn oomkje met genade te bejreesen. Ik duid welkomheden met een Jefrintel, met een omarming en duid weerbeiden oppmuntrunk. Ik duid wachten wat hij zich eerstens losgelaten had, wat ik van mijn ene verdrießlichkeit vertalen duid. Veel dank zijn. Gottes Säajen, bis nächste Mal.